Ja, ik denk dat we mogen concluderen wat er ook nog gebeurt. Het beste autosportnieuws van Nederland hebben we al gehad. De terugkeer van de Dutch Grand Prix. Stond jij, ik denk net als alle fans hier achter ons, ook te stuiteren toen we naar buiten kwamen? Ja, kijk, het borrelde al een beetje. Dus natuurlijk, toen de kogel door de kerk was, ja, dan kan je het echt vieren, laat ik het maar zo zeggen. Weet je, er zijn natuurlijk altijd nog een paar vraagtekens. En, lukt het echt? Lukt het echt? En ja, op het moment dat het dan officieel wordt getekend en announced, ja, dan mag de fles wel open. Dat mag je echt wel zeggen, ja. En we zien het ook aan het enthousiasme en alle reacties. Maar kun jij duiden, wat betekent dit voor de Nederlandse autosport? Alles. Het was een droom. Een droom die uitkomt. Het is natuurlijk kroon op alles wat er allemaal gebeurt hier. Zandvoort leeft, Max leeft, de fans willen het heel graag. En ja, dan weet je, de critici de mond snoeren, want ik denk dat dat ook wel een hele belangrijke is. Want weet je, het is heel makkelijk. Kritiek uit is het makkelijkste wat er is. Maar op het moment dat het 9 plus is en 2 minnen, is het nog steeds plus 7. Als je kan rekenen tenminste. Dus dat is voor mij het allerbelangrijkste. Een ondernemer denkt namelijk in die stijl. Bij iets 10 keer plus zit altijd een minnetje. Nou, dat hoort er nou helemaal bij. En dan ga je zeggen, ja, oké, dus we gaan lang in de file staan. Ja, dat klopt. Maar we hebben het er allemaal voor over. Zo simpel is het. En dan noem je één punt, namelijk het verkeer. Een tweede punt is de layout van het circuit. Dat mensen twijfelen of je wel of niet kunt inhalen. Snap jij die zorg of denk je van, dat moet hier kunnen? Welke zorg? Ik weet niet waar je het over hebt. GT-auto's kunnen hier inhalen. In Monaco kan je ook niet inhalen. Dus ik weet niet waar je het over hebt. Is de Monaco een probleem dan? Nee, maar dan zegt men, Monaco is zo'n iconische Grand Prix, daar willen we koetekoet niet vanaf. En in Zandvoort kunnen we dan een soort gelijke optocht krijgen. Dus hier is het een probleem en in Monaco niet. Nou, dat is heel simpel, dan is het hier ook geen probleem. Kijk, we gaan gewoon een heel mooi feestje bouwen en we gaan wel zien wat er gebeurt. Maar één ding is zeker, gaat er ingehaald worden. Ga ik absoluut 100% zeker weten, ben ik daar van overtuigd. En om dat mogelijk te maken, hebben ze ook wat aanpassingen in petto. Eén daarvan is dat de Arie Luijendijk bocht meer banking krijgt, waardoor je daar al met open DRS door kan. En dan misschien inhalen richting de Tarzan. Denk jij dat dat effect gaat hebben? Ja, weet je, het is mooi dat DRS. DRS blijft natuurlijk artificial inhalen. Is natuurlijk nog steeds niet echt inhalen. Nee, maar hier in het infield kan je ook inhalen. Je kan het er gewoon ernaast zetten. Ik bedoel, doen wij het er ook met de tourwagens. Dus waarom zou het niet in een Formule 1 auto kunnen? Kijk, de Formule 1 auto's zijn niet meer zo breed als dat ze vroeger waren. Ze zijn een stukje smaller. Ze gaan wel een stukje harder dan ze vroeger gingen. Dus ja, oké, als je daar dan naar kijkt, kun je zeggen, nou, het zal moeilijk zijn. Jongens, we hebben wel vaker gezien dat ze zeiden, het kan niet. En Max deed het wel. Dus ik bedoel, het kan wel. Als je er maar in gelooft. En de naam Max is gevallen. Iedereen zegt, alle coureurs, dit is echt een oldschool circuit waar je ballen nodig hebt, waar je lef nodig hebt. Is dit dan vanwege die karakteristieken een circuit dat Max extra zou kunnen liggen? Ja, weet je, ik denk dat iedereen hier wel de weg kent. Hè? Ik bedoel, door de klasses heen heb je hier natuurlijk al eerder gereest. Maar het komt omdat het hier omhoog en omlaag gaat. Ja, en dat geeft dat hele wijze... Dat gevoel, weet je wel. Maar dat heb je bij Rouge ook in Spa. Dus ja, dat is het schijfvlak gaat daar zeker aan helpen. Tarzan bocht is natuurlijk een belangrijke bocht. Dat je ook buitenom daar kan inhalen. Helemaal met alle races die hier geweest zijn. Hebben ze het ook al een paar keer geprobeerd. Ja, weet je. Er zal heus wel ingehaald worden. En het circuit, het asfalt is asfalt. Het is voor al die 22 man hetzelfde die daar in de Formule 1 auto rijden. Dus dat gaat altijd goed komen.